Ik ben Lieven Bertels. Ik ben cultureel directeur van Leeuwarden Culturele Hoofdstad 2018. Ik kom oorspronkelijk uit Belgisch Limburg en daar was meertaligheid op heel veel verschillende manieren heel normaal. Ik vind Fries natuurlijk een prachtige taal. Het is heel erg zangerig. Het is ook leuk om te merken dat je als Vlaming toch het gevoel hebt dat je daar wat dichterbij staat. Wij beschouwen soms het Vlaams bijna als een minderheidsvariant van het algemeen standaard Nederlands. Daardoor hebben wij wel een soort verbondenheid met Fries. Meertaligheid geeft je een soort openheid en onbevangenheid om ook in het onbekende te springen. Ik denk dat Culturele Hoofdstad een belangrijke bijdrage kan leveren aan zo'n strategie om het Fries meer kansen te geven. Onder andere door projecten die vanuit meertaligheid vertrekken, maar ook door een stimulus te geven aan projecten die niet van hier zijn om ook met het Fries te werken. Wij hebben met een Culturele Hoofdstad altijd een heel sterke band met Japan. Nou, haiku is een prachtig formaat van poëzie wat eigenlijk heel bevattelijk is, want het gaat altijd over hele korte gedichten. Je kan met één haiku iemand zin doen krijgen in het ontdekken van het Fries.